Welkom leerlingen bij dit filmpje voor HAVO 5 en VWO 6 uit het examen van 2023 esse aqui te concerne periodo 2. Vou te mire 1. Esse aqui te concerne também pergunta dia 1 e introduction ta cortico gebruik bron 2. En die gaan we zo meteen dus ook eventjes bekijken. Geef aan, zonder bron, wie de vader van het weekblad Vito was. Tata akenyan te refereren naar persona sin quem a revista lo no existi. Het is een soort van beeldspraak. Het is een soort van metafoor. En dat is dus Stanley Brown. Hier rond 23 mei. En aan de andere kant een paar jaar terug. Hij is een paar jaar terug overleden. Stanley Brown was de persoon achter Vito. Dit is de Vito van 24 mei 1969. Met daarop staking, staking, staking. De andere twee vragen. De andere twee delen van de vraag. Geef aan, met verwijzing naar de bron, door welke verandering, par medio di qua cambio, de oplage groeide van de Vito, e circulation accresce. Met verwijzing naar de bron, 3 redenen waarom Vito de spreekbuis werd van de vakbonden. Tres motivunan pacico tres motivu, pacico Vito abira e boca dia syndicatunan. Dus met verwijzing naar de bron, 3 redenen waarom Vito de spreekbuis werd van de vakbonden. Dan de bron, die je hier dus ziet, door welke verandering groeide de oplage van de Vito? Het antwoord, als je de bron goed leest, is dan, omdat het in het papiamento was, de taal van de zwarte meerderheid, daarmee krijgt Vito een veel groter bereik. Want er waren in die tijd nog niet veel bladen die in het papiament werden geschreven. Dus dat is wel belangrijk om te weten. Dan, met verwijzing naar de bron, 3 redenen waarom Vito de spreekbuis werd van de vakbonden. Er zijn 3 redenen voor. En dat zie je in deze zin terug. Vito, het weekblad, klaagt op een rebelse manier de Nederlandse overheersing aan. Dat is 1. De sociale ongelijkheid op Curaçao. En de discriminatie op Curaçao. Ja, dus hier zie je 3 redenen waarom Vito de spreekbuis werd van de vakbonden. Bitte spera, il video aqui tá claro. Ayo e te kirato.